deze video van mijn broerse kanaal. Ja, ik ben erbij, jongens. We hebben nu de disruptor. Ja, dat is een nieuwe nerf. Ja. Dat is de hotshoch. Dit is de mega hotshoch. 2 darts in. Hier kan een darts en hier kan darts. Hier aan trekken. Bam. Dit is onze eerste zombie strike. Zombie strike. De double strike. Het is wel een... En we gaan het nu open doen. Open doen, let's do this. Eerst deze. Oké, op pauze. Nee. Oké, we hebben een mega hotshoch eruit. En dit zijn de darts. Amai. Kijk, mega. Dit zijn de darts. Hier. Amai, dat is wel cool, man. Oké, en nu dan de mega hotshoch. Ik bedoel met de mega zombie strike. Dit is geen mega. Ik bedoel de, ja. We hebben de 2 darts eruit gedaan van de hotshoch. Dus we leggen die hier. Deze doen we hierin. En die Nu naar andere de zombie, want... Oké, nu die. Nu naar de deze natuurlijk. Oké, we hebben de mega zombie strike nog. gekocht. Darts. Zie je? Ja, We hebben al 2 guns. hier zijn de darts. Dit is een plantje. Heb ik En nu naar de derde. Maar Jari. Ja, nu naar de volgende. Dit zijn darts. 6 darts. Ja, we hebben Er 6 darts. Dus nu ga ik voor de 10 abonnees alsjeblieft. check man. We hebben dan 3 guns. Nu hebben we 29 darts. Dit zijn de 6 darts. Ik ga die Ik bedoel 6, ja. ja, 6 natuurlijk. Oké, Jonas, had hij eruit. Ja, hey. Ja, die kan niet anders tegelijk doen. Hier. Maar dat is een... Oké, nog eentje. Hier. Oké, nu ga ik eens schieten. Oké, de rest van de video gaan we naar... Nee, Jonas, ik ga schieten. Oké, we gaan met deze gun. Nee, eerst met deze, Jari. Eerst met deze. Oh, Ik heb de camera gedaan. check En met deze. Oei, dit gaat het worden, hè? Jari.